Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Het eerste bericht luidt: Emiraten leveren NLS-bendeleider uit aan Curaçao. Het gaat over het bericht dat de Verenigde Arabische Emiraten een van de leiders van de criminele organisatie No Limit Soldiers aan Curaçao hebben uitgeleverd. Het Hoge Rechtshof van de Emiraten keurde onlangs de uitlevering van Shurendi Tyson Kwant goed. Het Openbaar Ministerie op Curaçao maakte dat gisteren bekend. Curaçao vroeg in september 2024 om de uitlevering van de verdachte, die al in 2020 in Dubai werd opgepakt. De uitleveringsprocedure heeft lange tijd geduurd omdat Kwant besloot de uitlevering juridisch aan te vechten. Op 23 september vorig jaar werd Irvin Nutu Wawu op Curaçao al veroordeeld tot levenslang. En Kwant en Wawu zouden samen de bende No Limit Soldiers hebben geleid. Die hield zich bezig met drugs- en wapenhandel en moordaanslagen op rivaliserende bendes. Waarschuwing voor nieuwe wereldschroefworm. Dat is wereldwijd nu een probleem. De vleesetende schroefwormvlieg is een parasitaire bromvlieg. En gisteren heeft de overheid bekendgemaakt dat er in Texas de eerste bevindingen van de New World Screwworm zijn bevestigd. Dat betekent dat in Texas veehouders, boeren, dierenartsen en dierhouders moeten oppassen voor deze parasitaire vlieg. En ook voor Curaçao vormt het een reëel risico voor dieren via import of voor terugkerende reizigers met dieren. Het is een vlieg die eieren legt in open wonden van levende dieren. De larven boren zich diep in levend weefsel en veroorzaken ernstige, snel uitbreidende wonden. Onbehandeld kan een infectie binnen 1 tot 2 weken dodelijk zijn. Daarom raadt de overheid aan om iedereen die dieren houdt dagelijks de dieren te inspecteren, vooral naar verwondingen en alle wonden direct te behandelen. Corendon kondigt extra vlucht aan. Een fanvlucht, zo heet dat. Dat is een vlucht waarbij supporters getuigen kunnen zijn van de wedstrijden van Curaçao op het WK. Er zijn al 6 vliegtuigen van Corendon gevlogen naar Houston. En nu is er nog een extra mogelijkheid om naar Ecuador te gaan. Er zijn al 2 vluchten, maar dit is voor mensen die zeg maar binnen 24 uur, dus zonder hotelovernachting, getuigen willen zijn van een bijzonder moment, namelijk Curaçao op de WK. En dit gaat om de wedstrijd tegen Ecuador. Later in deze uitzending hebben we hier een interview over met Norman Servos van Corendon. Politie treft Hulze aan. Dat gaat om het bericht dat gisteren de politie naar een gebouw aan de Rooseveltweg moest, waar op de grond hulzen van kogels lagen en in de muur inslagen van vuurwapens zichtbaar waren. Volgens de eerste informatie lijkt het erop dat 2 dagen geleden iemand op deze locatie werd beroofd en dat er een kostbaar horloge van die persoon werd meegenomen. De zaak bleef aanvankelijk vrij stil, maar gisteren is de politie een onderzoek gestart. In de muur van het gebouw waren kogelinslagen zichtbaar en op de grond lagen kogelhulzen. Er is daarmee een duidelijke aanwijzing dat er is geschoten en de politie onderzoekt de zaak. 3 auto's betrokken bij ongeluk. Dat gebeurde gisteren rond het middaguur. Toen vond er een verkeersongeval plaats op de weg naar Welgelegen ter hoogte van de kruising met de Caucasusweg. Daarbij raakte 1 persoon gewond, maar waren 3 voertuigen betrokken. Een auto maakte een U-bocht en botste tegen een pick-up. De bestuurder van de pick-up verloor de controle over het stuur, reed tegen de stoep aan en botste vervolgens achterop een jeep. Daarbij in het totale ongeval dus 1 gewonde en die is met ambulance naar het CMC vervoerd en heel veel autoschade. 7e verkeersdode op Aruba. Dit jaar is al de 7e verkeersdode op Aruba gevallen. Het ongeluk vond plaats op zondagochtend rond 5:10. Toen werd de politiecentrale op Aruba geïnformeerd over een verkeersongeval voor een perceel in Sabana Liber. Daarbij was een bromfiets betrokken. De politie rukte meteen uit en bij aankomst troffen ze een man aan die er ernstig aan toe was. Volgens de op de plaats van het ongeval verzamelde informatie is de bromfiets tegen de stoeprand gebotst. En de ambulance arriveerde en bracht de mannelijke motorrijder naar het ziekenhuis. Hij werd naar de intensive care gebracht
En uiteindelijk is hij daar overleden. Het gaat om een 33-jarige man, geboren in Colombia. De politie heeft de zaak nog in onderzoek en laat weten dat het de 7e verkeersdode van het jaar is. En wenst de familie sterkte. Grote simulatieoefening in Punda. Dat vond gisteren plaats. Het ging om een simulatieoefening voor de veiligheid en toegankelijkheid van zware voertuigen en reddingsdiensten in Punda. Het ging om een actie die werd uitgevoerd in samenwerking met de brandweer, de politie, het ministerie van Economische Ontwikkeling, de dienst Ruimtelijke Planning, projectteam Toezicht en Handhaving en Openbare Werken. De oefening vond plaats in de Columbusstraat, Madurostraat, Hansi Snoa, Gomersplein, Bredestraat en Keukenstraat. En er werden verschillende aandachtspunten vastgesteld, waaronder terrassen, betonnen banken, plantenbakken, lantaarnpalen. Allemaal dat soort zaken zorgen ervoor dat als het echt noodzakelijk is, er bijvoorbeeld geen grote brandweerwagens in de stad kan komen. En op basis hiervan kunnen er maatregelen worden genomen om te voorkomen dat als het eenmaal de nood aan de man is, er daadwerkelijk geen hulp kan worden geleverd waar het wel nodig is. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Het was al aangekondigd, een interview met Norman Servos van Corendon. Corendon doet er veel aan om te zorgen dat supporters in Amerika de wedstrijden van Curaçao kunnen bekijken. En we spraken vanochtend met hem over deze extra fanvlucht. Norman Servos, woordvoerder van Corendon. Welkom hier in de studio. Dankjewel. Je ziet er mooi uit. Nou, helemaal een shirt, hè? Vind je het gele shirt ook mooier dan het blauwe? Of niet? Ja, eigenlijk wel. Ja. Heel veel eigenlijk mensen. wel. Het is ook bijzonder, hartstikke mooi. Hey, we gaan praten over een extra vlucht die Corendon heeft geregeld. Want ja, we hebben allemaal Curaçao gezien afgelopen weekend. Dat was een magistrale, bijzondere belevenis. En nu willen er meer mensen aanwezig zijn. Wat hebben jullie geregeld? Kijk, we wisten dat pas na de wedstrijd tegen Duitsland er interesse zou bestaan voor de volgende vluchten, voor de volgende wedstrijden. Ja. Maar dat gebeurde maar niet. Pas maandag na de wedstrijd werden we overdonderd met heel veel verzoeken voor extra vluchten. Naar Houston hadden we 6 vluchten. 6 vliegtuigen vol fans daar. Waarvan eentje een Airbus 350 met 425 passagiers. Wauw. 1500 passagiers hebben we vervoerd. Mooi. En dan nog ook een speciale vlucht voor de voetbalspelers en de FFK. Dus 7 eigenlijk in totaal. Maar voor Philadelphia en Kansas City bleef het een beetje achter, zeg ik heel eerlijk. Er waren maar 2 vluchten volgeboekt voor Kansas City en 2 voor Philadelphia. We dachten wel, na Duitsland, dan komt er wat meer. En dat gebeurde. Dus Attila Oesu, de eigenaar van Corendon, heeft persoonlijk erop aangezien dat er een extra vlucht gaat komen. Op en neer. Je hoeft niet te overnachten. Dat vinden mensen fijn, hè? Blijkbaar. Ja. Kijk, hotelovernachting maakt het duurder. Je Ja. moet ook gaan eten. Er komen kosten bij. Dus blijkbaar dat op en neer, dat is heel populair. Goed zeg. Ja. Dit is voor de wedstrijd tegen Ecuador. Dat is de 20ste. Juist. Dat is in Kansas City.
Vertel eens, je vliegt 's ochtends en je komt 24 uur later aan en dan ben je in Amerika geweest, heb je een wedstrijd gezien, heb je alles gedaan binnen 24 uur. Dat heb ik ook gedaan met de pers toen naar Jamaica. Hebben we toen ook gedaan. Dat hebben we ook op en neer gegaan. Ja. Dus we hadden die ervaring al. Ja. Je vertrekt hier 7 uur 's ochtends. Ja. Vlucht duurt ongeveer 5 uur. Zo. Dat betekent dat je 11 uur, met tijdverschil is het dan 12 uur daar geloof ik. En dan krijg je de transfer naar het stadion. Je blijft daar een beetje rondhangen. Het is een feeststemming. Ja. Wedstrijd kijken. En om 12 uur 's nachts vlieg je weer terug. Je lacht. Heel blij. Want je moet ook weer 2 uur van tevoren, mits 2 uur, soms 3 uur, op Kansas City op de luchthaven al zijn. Dus gelijk na de wedstrijd staan de bussen klaar om je naar de luchthaven te brengen. Echt om de wedstrijd te zien, bij te wonen, niet veel van Amerika te zien, maar je maakt wel iets historisch mee. Ja, echt op en neer even. Leuk. En loopt het? Het loopt als een tierenlier. Moeten mensen snel zijn? Ja, ik wil de mensen niet opjutten. Dat is helemaal niet nodig. Maar vanmorgen om 7 uur, en we gaan om 8 uur open bij het reisbureau. Om 7 uur stond er al 60 man voor de deur. Jezus. Dus ik ben bang dat het heel snel zal gaan. Ja. Er is nog een kans voor Philadelphia. Dat is de wedstrijd tegen Ivoorkust. Juist. Attilay Oesloes sprak ik vanmorgen. En die is aan het kijken naar de mogelijkheden voor weer zo'n op en neertje naar Philadelphia. Hoe duur is het? Je kan een ticket-only kopen. Een seat-only. Dan koop jij zelf via FIFA, de website, een ticket, een toegangskaart. Dan is het 1799, dus 1800 gulden. Met een toegangskaart van $180, want er zijn verschillende seatings. Ja. Wij hebben van 180 en 400. Neem je die van 180, dan krijg je... Dan komt er gewoon dat geld bij, dan wordt het... Ja, wordt het 2100 zoveel. Ja. En een ticket van $400 wordt het 2500. En dan maak je iets bijzonders mee. Ja, en dit is niet om geld te verdienen. Ik hoef geen PR te doen voor Corendon. Dit doet Attilay Oesloes gewoon. Hij verdient hier niks mee met die vluchten. Het is gewoon hij vindt het gewoon machtig dat Curaçao zo ver heeft gebracht. Dat is het ook. Dankjewel. Ja. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want het Braziliaanse Hoge Rechtshof heeft Eduardo Bolsonaro veroordeeld tot 4 jaar en 2 maanden cel. De zoon van voormalig president Jair Bolsonaro zou de Amerikaanse regering onder president Donald Trump hebben aangezet om Brazilië te straffen vanwege de rechtszaak tegen zijn vader. Naast de celstraf van 4 jaar krijgt Bolsonaro een verbod op het bekleden van openbare functies voor de komende 8 jaar. Hij was lid van het Braziliaanse Huis van Afgevaardigden dat hem in december uit zijn ambt zette en geen salaris meer uitkeerde, omdat hij meer dan 3 zittingen had gemist. Bolsonaro noemt de rechtszaak een schijnproces. Bolsonaro verblijft momenteel in de Verenigde Staten en riskeert een arrestatie als hij ooit weer voet zet op Braziliaanse bodem. De rechtbank bevond de voormalig parlementariër schuldig aan samenzwering met de Verenigde Staten. En, Bolsonaro is 41, zijn 71-jarige vader zit momenteel een celstraf uit van 27 jaar voor het beramen van een staatsgreep na de verloren presidentsverkiezingen van 2022. En toen hij werd veroordeeld, ging zijn zoon naar Amerika, naar president Trump, vragen om maatregelen te nemen. Dat deed Trump ook daadwerkelijk, want die voerde sancties in tegen Braziliaanse rechters en voerde heffingen in op Braziliaanse producten. En dat, volgens de rechtbank in Brazilië, is iets wat de jonge Bolsonaro nooit had mogen doen en daarom is hij veroordeeld. We houden het allemaal voor u in de gaten en we blijven het voor u in de gaten houden. Doen we morgen weer. Ik hoop dat u er weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.